Indonesië. 'S Werelds meest intrigerende archipel. Meer dan 13.000 eilanden, te midden van azuurblauwe zeeën en oceanen. Een immens land met een rijke geschiedenis, zo nauw aan die van ons verbonden. Land van een bijna buitenaardse schoonheid qua natuur, cultuur en architectuur, zoals de Borobudur op het eiland Java, een van de grote wereldwonderen. Land van rijke tradities. Indonesië, de gordel van Smaragd. Taman Mini Indonesia Indah, mooie kleine Indonesische tuin, is misschien het best met Madurodam te vergelijken. Al zijn de verschillende bouwstijlen hier veelal op ware grootte nagebouwd. Er staan 27 huizen, één uit elk van de 27 provincies die Indonesië rijk is. Het park ligt bij Jakarta, de hoofdstad van Indonesië op het eiland Java. We treffen hier voorbeelden aan van de architectuur van de Minangkabau op midden Sumatra. En even verderop zien we de Tongkonan, de typische huizen van het Toraja-volk op Sulawesi, het voormalige Celebes. Zelfs de rotsgraven van de Toraja en de Tau-Tau-poppen zijn hier vertegenwoordigd. De Balinese architectuur ontbreekt hier natuurlijk niet. Net zoals, in miniatuur, de Prambanan-tempel op Java. Jakarta, de hoofdstad van Indonesië, ademt vanuit de lucht een westerse sfeer uit met zijn wolkenkrabbers en Monas, het nationaal monument op het Merdeka, het Vrijheidsplein. Een 132 meter hoog Fallisch symbool, een van de meest besproken bouwwerken van oud-president Sukarno. Het monument symboliseert de onafhankelijkheid en kracht van Indonesië en, volgens boze tongen, de viriliteit van Sukarno. Het oude stadhuis uit de tijd van Jan Pieterszoon Koen. Het oude station en het vruchtbaarheidskanon bij een van de vele marktjes. De Jalan Surabaya, het waterloopplein van Jakarta. Een antiek en vooral curioza markt waar tawara, afdingen, bijna verplicht is. De haven Sunda Kelapa, waar al eeuwenlang de houten schepen van de Boeginezen arriveren met hardhout uit Kalimantan, het voormalige Borneo. In kleine, snelle bootjes gaat de tocht naar Pulau Seribu, 1000 eilanden. In werkelijkheid liggen hier slechts 112 eilanden, waarvan de meeste onbewoond zijn. Wij varen naar Kotok, een lieflijk eilandje met gastvrije mensen en een klein aantal bungalows voor de nu nog spaarzame toerist. Het gebied van de 1000 eilanden is uitstekend geschikt voor snorkelaars en diepzeeduikers. De duikshop op het eiland beschikt over uitstekende apparatuur en deskundige, gecertificeerde duikinstructeurs. Men kan hier tijdens het verblijf zelf leren duiken en een brevet halen. Kotok is een verademing na het jachtige leven van Jakarta. Een eilandje om tot rust te komen zonder auto's of zware motoren. Op weg naar Bandung in Bogor ligt Buitenzorg, het landgoed van voormalige Nederlandse gouverneurs-generaal. Het paleisachtige bouwwerk ligt in de beroemde botanische tuinen van Bogor. In de tuin staat een klein monument ter nagedachtenis aan Olivia Raffles, de echtgenote van Sir Stamford Raffles, die hier in 1814 overleed. De tuinen hebben een gigantische collectie tropische bomen, planten en bloemen uit de hele wereld. Bandung ligt op 750 meter boven zeeniveau en kent derhalve een prettig klimaat. De Universiteit van Bandung staat zeer goed bekend
en trekt zelf studenten van buiten Indonesië. De vulkaan Tangkuban Perahu, omgekeerde boot, is een toeristische attractie mede vanwege de goede bereikbaarheid, evenals de nabijgelegen Domaskrater met zijn sterke zwaveldampen. In de omgeving van Bandung liggen de uitgestrekte theeplantages van de Malabar in de Preanger. Theestruiken voor zover het oog reikt. De planten doen het prima in het gematigde klimaat. Traditioneel worden de jonge blaadjes door vrouwen geplukt, die per kilo worden betaald. De treinreis van Bandung naar Yogyakarta is een attractie op zich. De afstand is zo'n 400 kilometer en de tocht duurt circa 9 uur, maar verveelt geen moment door het gevarieerde uitzicht en de prima service aan boord. De Kraton in Yogyakarta werd in 1755 gesticht door prins Mangkubumi. Hij eigende zich de titel sultan toe en noemde zichzelf Hamengkubuwono, wat letterlijk betekent het universum in de schoot van de koning. Al zijn opvolgers hebben zich vervolgens van deze naam bediend. De familie woont nog steeds hier en wordt omringd door vele bedienden. Jokja is beroemd om zijn handwerkslieden, zoals de batikmaaksters. De vrouwen brengen was aan op de stof, die vervolgens ondergedompeld wordt in kleurstof. Stukje voor stukje vordert het bewerkelijke procedé. Sneller en goedkoper wordt bijna hetzelfde effect bereikt met zogeheten blokprints. Een andere kunstnijverheid vormt het maken van poppen voor het oeroude wayangspel. De traditie van de zilversmeden bestaat al zo'n 400 jaar in Jogja. De mooiste voorwerpen worden nog steeds vervaardigd met primitieve werktuigen als hamers en spijkers. Deze vaklieden zijn werkelijke meesters op het gebied van de filigraantechniek, ook al zo'n tijdrovend en precies proces. De Borobudur, het beroemdste en tegelijkertijd belangrijkste heiligdom van Indonesië. De 1500 reliefs geven een beeld van de doctrines van Boeddha en vele aspecten uit het Javaanse leven van zo'n 1000 jaar geleden. Het monument is ontstaan als een boeddhistische visie op de kosmos. Het begint in de wereld van alledag en spiraalt omhoog naar nirvana, zeg maar de boeddhistische hemel. De nabijgelegen Mendut-tempel, voorbeeld van Hindoe-Javaanse kunst. Onder de rook van de vulkaan Merapi ligt het Prambanan-tempelcomplex. Niet alleen het grootste Hindoe-bouwwerk, maar de rijkdom aan gebeeldhouwde details op de aan Hindoe-god Shiva opgedragen tempel maakt dit tevens tot het belangrijkste voorbeeld van Hindoe-kunst. De serene rust van de Kraton in Solo, het vroegere Surakarta, staat in schrille tegenstelling met het drukke verkeer in het centrum van de stad. De vele becaks zijn hier ook spreekwoordelijk aanwezig. Malang kent ook druk verkeer en het nostalgische theehuis Toko Un. Voor vele Nederlanders een dierbare herinnering, zoals er in Malang nog veel meer te vinden zijn. De vulkaan Bromo op Oost-Java. Een indrukwekkende tocht te paard erheen over moeilijk begaanbare paden en dan nog de steile trap. Het uitzicht boven maakt deze belevenis tot een onvergetelijk avontuur. We nemen waardig afscheid van Java en maken ons op voor een even avontuurlijke reis over Kalimantan, het vroegere Borneo. Kalimantan betekent letterlijk diamantenrivier. Op Groenland en Nieuw-Guinea na is Kalimantan het grootste eiland ter wereld. In Tenggarong, 39 kilometer ten noordwesten van de provinciehoofdstad Samarinda,
bezoeken we het voormalige paleis van de sultan van Kutai. Nu het Mulawarman Museum, waarin zich een schat aan cultureel erfgoed bevindt, en zijn de woningen van de verschillende stammen op Kalimantan in het klein nagebouwd. In de tuin van het museum ligt de koninklijke begraafplaats van de sultans van Kutai. Omdat de moslimdoctrine menselijke of dierlijke afbeeldingen verbiedt, zijn de ornamenten beperkt tot bloemdecoraties en geometrische figuren. Dan maken we ons op voor een even onvergetelijke tocht over een van Kalimantans grootste rivieren, de Mahakam. De 650 kilometer lange rivier speelt een cruciale rol in het leven van velen. In economisch opzicht dus een levensader. De rivier ontspringt in centraal Borneo en eindigt ten oosten van Samarinda in een enorme delta. Het leven van de bewoners van deze streek speelt zich grotendeels af in en bij de rivier. De stroom fungeert als bad, douche en toilet. Muara Muntai, een van de vele gehuchten die we tijdens onze meerdaagse excursie over de Mahakam aandoen. Dit dorp is bekend om haar drijvende markt en is het regionale centrum voor alle handelsactiviteiten en communicatie. Geur en kleur van een volk. Een bezoek aan zo'n markt is dé manier lokale gebruiken en gewoonten van dichtbij te leren kennen. In Muara Muntai stappen we over op een kleine maar betrouwbare longboot en gaan op weg naar Tanjung Isui. Hier is de tijd stil blijven staan. Weliswaar wordt dit stadje vandaag de dag redelijk frequent bezocht door een toenemend aantal toeristen, maar het heeft niets van haar oorspronkelijkheid verloren. Het dorpje ademt de sfeer van een ver verleden. De bevolking is er vriendelijk en goedlachs, zoals overigens overal in Indonesië. Meubels en andere gebruiksvoorwerpen worden hier nog met de hand gemaakt. De kinderen hebben hier geen computers of internet om zich mee te vermaken. Ze zijn op elkaar aangewezen en spelen, in onze ogen bijna antiek te noemen, spelletjes. Zoals tollen. Vroeger woonden de Dayaks in zogenaamde longhouses. Eén heel dorp onder één dak. Dit had als voordeel dat men sneller kon reageren op aanvallen van vijandige stammen. In het longhouse werd een enorme voorraad wapens onder handbereik bewaard. We krijgen een traditionele welkomstceremonie, welke nog steeds wordt opgevoerd voor de bezoekers van het dorp. De hele dorpsgemeenschap is daarbij betrokken. Zo krijgen we een aantal dansen te zien, uitgevoerd door mannen, vrouwen en kinderen. Van kalm en gracieus tot een echte oorlogsdans, waar ook de kinderen maar al te graag aan meedoen. In Melak stappen we over in vierwiel aangedreven jeeps. Geen overdreven luxe in dit gebied. We zijn in Eheng en bezoeken de grootste lokale bezienswaardigheid. Een nog bewoond longhouse. We vervolgen onze tocht 16 kilometer diep het oerwoud in. Hier in het Kersik Luwai Orchideeënreservaat gaan we op zoek naar wat wellicht 's werelds meest begeerde plantensoort is. De Collogenia pandurata. De zwarte orchidee. Kalimantan kent langs de oevers van de Mahakam een enorme diversiteit aan flora en fauna. Duizenden soorten vogels, maar ook meer zeldzame diersoorten komen er voor. Dit is de natuurlijke habitat van de Nasalis larvatus, de neusaap. Even verder een tweede confrontatie met een bijzonder fenomeen. De zeer zeldzame zoetwaterdolfijn, Kalimantan. Ruig, mooi, avontuurlijk. In de provincie Maluku, de Molukken, is ons eerste reisdoel Ambon, de hoofdstad van deze provincie, gelegen aan de overkant van de baai op het schiereiland Lei Timur. In plaats van helemaal om de baai heen te rijden, bestaat ook de mogelijkheid om met een veerboot de baai over te steken. Daarbij kunnen we dan direct kennis maken met de bewoners uit de omgeving. Als gevolg van zware bombardementen aan het eind van de Tweede Wereldoorlog, is er van de oorspronkelijke bebouwing in Kota Ambon niet veel meer overgebleven. Maar de straten en markten bruisen van activiteit en zijn zeker een bezoek waard. Wie iets kopen wil bij een van de vele kraampjes, moet altijd tawaren, afdingen op de prijs. Overal in het Verre Oosten en dus ook in Indonesië is dat een vast gebruik, zeg maar een eeuwenoude traditie. Als u de vraagprijs direct voldoet, zal de verkoper natuurlijk blij zijn, maar ook verbaasd over zoveel naïviteit. Ambon bestaat voor 50% uit christenen
meest protestants en voor het overige deel uit moslims, trouwe bezoekers van de twee prachtige moskeeën in de stad. Het verkeer in Kota Ambon levert plaatjes op die bij ons niet meer voorkomen. Waar kom je in Nederland nou nog hoepelende kinderen tegen? Op Ambon dus wel. Tegen de avond kunt u genieten van een stukje heuse Molukse folklore. Een bamboedans die meer vaardigheid vereist dan u zo op het eerste gezicht zou vermoeden. Op een heuvel met een prachtig uitzicht over Kota Ambon staat het beeld van een geliefde Ambonese vrijheidsstrijdster tegen het koloniale Nederlandse gezag. Marta Christina Tiahau. Op een afstand van ongeveer 3 uur varen ligt het kleine, maar prachtige Saparua. Een heuvelachtig eiland waar tot op de dag van vandaag nog steeds nootmuskaat en kruidnagels worden geproduceerd. Specerijen die in het verleden voor zoveel ellende hebben gezorgd. Saparua kent prachtige stranden aan kobaltblauwe baaien waar het goed duiken en snorkelen is. Op dit eiland werd de eerste rebel tegen de Hollanders geboren, Thomas Matulessi. Beter bekend onder zijn koosnaam Patimura, een van de nationale helden van Indonesië. Patimura leidde in 1817 de opstand tegen de Nederlanders, die slechts enkele maanden zou duren. Hij slaagde erin dit fort, Benteng Duurstede, te veroveren, voordat hij werd verraden, overgedragen aan het Nederlandse gezag en later in Ambon opgehangen. Midden in een woud van sagopalmen ligt een eenvoudige maalderij. Het sagomeel vormt een calorierijke aanvulling op de rijst en is bijna onbeperkt houdbaar. De stam van sagopalm wordt gekloofd en vermalen tot grof meel. Hier gebeurt dat met eenvoudige machines, maar elders vaak ook nog met de hand. Na het malen wordt het meel aangelengd met water tot een dunne brei. De sagomassa wordt vervolgens in een katoenen doek uitgeperst en gezeefd. In de pap die is ontstaan bezinken de vaste deeltjes en die substantie wordt gedroogd en dan verder verwerkt. In deze huisbakkerij worden van het gedroogde sagomeel koeken en koekjes gebakken. Na korte tijd is het bakproces voltooid en kunnen de koekjes uit de vormen worden genomen en in de zon worden gedroogd. Op Patimura Airport op Ambon stappen we in een de Havilland Twin Otter en gaan op weg naar de Banda Archipel. Een van de mooiste plekjes op onze planeet. De Banda-eilanden vormden de belangrijkste specerij-eilanden uit de geschiedenis van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Zo'n 400 jaar geleden was het verkrijgen van de toen kostbare specerijen als nootmuskaat en foelie reden voor oorlogen en bezettingen. Zo landen we dan, na een schitterend uitzicht over de eilanden te hebben genoten, op het vliegveldje van het eiland Neira. Massieve, gedeeltelijk gerestaureerde forten zoals Fort Belgica getuigen ook hier van de bloeiperiode van de VOC in de 17e eeuw en de wreedheden op de plaatselijke bevolking begaan door de soldaten van Jan Pieterszoon Koen, de gouverneur-generaal van de VOC. De protestantse kerk in Banda Neira doet nog steeds dienst. Het oude hoofdkantoor van de VOC. In dit huis woonde Mohammed Hatta, die onder Soekarno de eerste Indonesische vicepresident zou worden. Hij gaf ook les in het Nederlands. Dirky weet daar nog alles van. Jonge, wat een aardigheid. Zeven kakkerlakken in de soeciteit. Rood, wit en blauw, de koning wit en vrouw. Weet je wat ik wil? Een zoentje van mijn vrouw. Dit zijn de specerijen waarvoor zoveel bloed is vergoten. De nootmuskaat en de zo mogelijk nog kostbaardere foelie. Op een deels vervallen plantage wordt nog op traditionele manier de muskaatnoot geoogst. Het leven op Banda Neira speelt zich voornamelijk af rond het haventje van dit lieflijke stadje. De diverse activiteiten, zoals het drogen van vis, voltrekken zich aan de voet van de Gunung Api, vuurberg. De momenteel rustige, maar nog altijd actieve vulkaan die de horizon rond de Banda-eilanden beheerst. De meest recente uitbarsting vond plaats in mei 1988. Nog steeds is de warmtewerking van deze uitbarsting merkbaar in het water rondom de vulkaan. Het is dan ook plezierig snorkelen in air panas, water van meer dan 30 graden Celsius. Met boten kunt u zich af laten zetten op een van de eilandjes in de buurt om op een verlaten strand
de lunch te gebruiken of een dagje heerlijk te luieren en te zwemmen in water dat nog nooit milieuproblemen heeft gekend. De Banda-archipel. Een eilandengroep met een rijke geschiedenis. Prachtig natuurschoon, zowel boven als onder water. Met gezellige hotels aan de rand van de diepblauwe Banda-zee. En met fantastische zonsondergangen van een bijna buitenaardse schoonheid. Medan is de eerste bestemming op Sumatra. Een bruisende stad met druk verkeer en alweer die Nederlandse invloeden. Kantoor POS, het postkantoor. De grote moskee van Medan is een imposant bouwwerk en valt niet over het hoofd te zien. De bijzondere constructie van het paleis van de sultan van Delhi, waarin nog steeds familieleden wonen. Schitterende kleuren en ornamenten van de Chinese tempel. Op reis door Noord-Sumatra bezoeken wij het vooroorlogse gastenverblijf van de BPM in Brastagi. Ook nu nog hotel, waar de inventaris nog steeds van toen is. We zijn in het gebied van de Batak-stammen. Dit gebouwencomplex huisvestte 3 eeuwen lang de Simaluhu-koningen, van wie de laatste in 1948 stierf. Typerend voor de Batak-stammen zijn de versieringen in zwart, rood en wit. Symbolisch voor aarde, bloed en de hemel. Natuurschoon bij de Pisau-waterval. Een eerste blik op het reusachtige Toba-meer. Verderop aan de oever het stadje Prapat. Per boot bereiken we het eiland Samosir en het dorpje Tomok. Onder een eeuwenoude boom liggen koninklijke stamhoofden begraven. Hun stenen sarcofagen zijn verweerd van ouderdom. Binnen een ommuurd dorpje maken we verder kennis met de Bataks en hun leefgewoonten. Tot hun rituelen horen diverse specifieke dansen onder begeleiding van muziek die duidelijk afkomstig is van het Indiaanse vasteland. De kledij van deze Toba Bataks ziet u nergens anders in Indonesië. En opnieuw vallen de kleuren zwart, rood en wit op. Deze agrariër oogt zijn arak, een koppige palmwijn. We zijn onderweg naar midden Sumatra, naar het gebied van de Minangkabau. Wie geluk heeft, treft een boer aan het werk met een getrainde aap, die rijpe kokosnoten herkent en ze plukt. Dat scheelt een flinke klauterpartij. De architectuur van de Minangkabauers wijkt af van die elders. Men woont in gemeenschappelijke gebouwen en hangt het islamgeloof aan. In de familie domineert de vrouwelijke tak, het matriarchaat. De natuur heeft er een eigen pracht en het gebied wordt door toeristen niet overlopen.
Kabouwengat. Een prachtig stukje natuurschoon. En de klokkentoren van Bukittinggi. En landschappen die aan de mooiste schilderijen doen denken. Een plaatselijke moskee aan het water en nog meer typische Minangkabau-architectuur in Padang. In het haventje schijnt iedereen alle tijd te hebben. Geen drukte, geen gedoe, maar ontspannen proberen een visje te verschalken als aanvulling op het menu. Tussen Singapore en Bintang ligt het eiland Batam in de Riau-archipel. Vanwege de korte afstand wordt Batam langzamerhand ontwikkeld tot een vakantieoord voor de Singapore-Chinezen. Nagoya is het belangrijkste centrum en bestaat voornamelijk uit ruime hotels en winkelcentra, in schril contrast tot de onderkomens en toko's van de Indonesiërs zelf. We gaan in kleine bootjes onderweg naar het eilandje Penyengget. Penyengget was ooit de hoofdstad van de Riau Rajas. Een bijzonder gebouw is deze kleurrijke moskee met zijn vele minaretten. Even dringt zich de vergelijking op met het sprookjeskasteel in Disneyland. Vlakbij de moskee werken deze vrouwen aan hun fleurige producten op een manier die wij al lang vergeten zijn. En, hoe kan het ook anders? Een Chinese tempel met bijbehorende ornamenten. En het paleis van een van de Rajas, waar we onthaald worden door een lokaal orkestje op typische inheemse klanken. Ook hier treffen we weer overblijfselen aan uit lang vervlogen tijden, zoals deze begraafplaats en even verderop de ruïne van een oud fort, gelegen op een hoge, strategische plaats op het eilandje. Behalve moderne hotels biedt de eilandengroep ook vakantieoorden, opgetrokken in lokale stijl en natuurlijk voorzien van alle denkbare water en andere sporten. De Riau-archipel, karakteristiek voor de Indonesische mentaliteit. Onbedorven, vriendelijk en ontspannen. Sulawesi, het voormalige Celebes, is hard op weg om een van de grootste toeristische trekpleisters van Indonesië te worden. Adembenemende vergezichten en een innemende bevolking zijn slechts enkele van de vele kenmerken van deze provincie. Ujung Pandang, het vroegere Makassar, is de thuishaven van de zo voor Sulawesi typerende Boeginese kustvaarders, die we ook al aantroffen in de oude haven van Jakarta. Fort Rotterdam, een versterkte handelspost uit de tijd van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Deels vervallen, maar dankzij een restauratieproject wordt deze weer in authentieke staat teruggebracht. Na de Indonesische onafhankelijkheid werd de naam veranderd in het meer nationalistische Benteng Ujung Pandang. Als de avond valt, kunnen we genieten van een fantastische zonsondergang, als op zoveel plaatsen in de gordel van Smaragd. Met kleine bootjes maken we een uitstapje naar het Lei-Lei-eilandje. Ook hier lijkt de tijd stil te hebben gestaan. Het dorpje ademt nog steeds dezelfde sfeer uit
als honderden jaren geleden. Het lokale snoepwinkeltje is een enorme attractie voor de kinderen. Rante Pau in Tana Toraja is het centrum van de toeristenindustrie van Toraja-land. Naast de zogenoemde Tongkonan, de traditionele huizen in deze streek, zijn de Toraja wellicht het meest bekend om hun uitgebreide en kleurrijke doodsfeesten. Deze worden gehouden om er zeker van te zijn dat de ziel van de overledene in de Puya, het Torajaanse hiernamaals, wordt opgenomen, op een manier die parallel loopt aan het aanzien dat hij of zij in onze wereld genoot. Men offert karbouwen en varkens. Het aantal geslachte dieren hangt af van de sociale status die de overledene in dit leven had. De Toraja's geloven dat je aardse bezittingen mee kunt nemen naar het hiernamaals. En de doden gaan er dan ook meestal goed toegerust naar op weg. Dit werkte echter plunderingen in de hand. En daarom werden de overledenen bijgezet in grotten en uitsparingen in de rotsen. Hoe hoger de maatschappelijke positie, des te hoger wordt men bijgezet. Onbereikbaar voor eventuele grafschenners. Wie echt voornaam was, krijgt een tau tau, een houten beeld naar zijn gelijkenis, waarin de ziel kan voortleven. De karbouw boulé, de witte stier, is ook slechts voorbestemd het leven te geven op een van de kleurrijke begrafenisfeesten in Toraja-land. En ook deze jonge biggetjes hebben geen idee van wat hen later te wachten staat. De markten in Toraja-land worden om de 6 dagen gehouden, dus op wisselende weekdagen. In deze holle bamboekokers zit tuak. Die wordt door thuiswerkers bereid. In deze kokers bewaard, vervoerd en graag genuttigd. Bamboe dient voor alles, ook als blaasinstrument. Manado op Noord-Sulawesi heeft geen bezienswaardigheden als musea of culturele gebeurtenissen en kan het best als uitvalsbasis voor dagtrips in de omgeving worden beschouwd. Zoals vrijwel iedere stad en ieder dorp aan het water, heeft ook Manado een eigen pasar ikan. Deze vismarkt heet Kuala Yenki en kent alleen het begrip dagvers. Verser bestaat niet. Kapsalons vindt u in Manado op de Pasar 45. Hier wordt op lokale wijze het haar gefatsoeneerd en op levensgevaarlijke manier zelfs de wenkbrauwen. Een afspraak maken is niet echt nodig. U kunt er zo terecht. Dit gebied brengt vooral veel kokosproducten voort. Met buffelkarren vol worden dagelijks duizenden kokosnoten aangevoerd om op traditionele wijze te worden verwerkt. Het sap wordt hier niet benut. Maar de copra, het vruchtvlees, wordt efficiënt verwijderd en vermalen tot een fijne pulp. Door koken op een heet vuur wordt er uit de pulp olie gewonnen. De olie dient als grondstof voor de fabricage van bijvoorbeeld zeep, parfum en zelfs springstof. De vaste resten worden tot biervoeder verwerkt. Uit het Minahassa-gebied komen ook koffie, nootmuskaat en kruidnagel, maar ook keramiek. Hier in Pulutan worden diverse soorten vazen en potten gedraaid en met de hand beschilderd. Het aardewerk wordt in grote vuren gebakken, maar ook wel gewoon in de bloedhete zon. De hele familie is bij de productie betrokken. Zo brengen de kleintjes bijvoorbeeld de nog hete potten naar de vrouwen die deze voorzien van een glazuurlaag. Met paardenkarretjes zijn de gezinnen soms dagen onderweg om de producten in de wijde omgeving aan de man te brengen. Noord-Sulawesi heeft ook veel avontuur te bieden. U hebt hier namelijk ook de mogelijkheid met jeeps een tocht te maken naar het natuurreservaat van Coco Batuangas
Dua Saudara met zijn imponerende regenwouden. Eeuwenoude bomen, duizenden geluiden en bizar natuurlijk gefilterd licht. Een onvergetelijke ervaring. In 1979 werd deze boom geplant door prins Bernhard. Bij het dorpje Sawangan treffen we Waruga's aan. Graftomben van soms ver voor onze jaartelling, waarin de overledenen in gehurkte houding werden bijgezet. Samen met hun dierbare bezittingen als goud en porselein. Andere dateren uit de tijd van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Deze afbeelding toont een vrouw die overleed tijdens de bevalling van haar kind. Vanaf het Nusantara Duikcentrum, vlakbij Manado, gaan we onderweg naar een van de mooiste onderwaterparken ter wereld, bij het eilandje Bunaken. We varen in boten met een glazen bodem om ook niet-duikers en snorkelaars de gelegenheid te geven dit prachtige koraalrif te aanschouwen. Sulawesi. Cultuur, avontuur en fantastisch natuurschoon. En natuurlijk de vriendelijke, extroverte bevolking. Irian Jaya, het voormalige Nederlands Nieuw-Guinea, de laatste grens. Het gebied rond Jayapura, de hoofdstad van Irian Jaya en het vroegere Hollandia, heeft vele kleine baaien met mooie witte stranden en kristalhelder water, omzoomd door hoge palmen. Het gebied is bezaaid met kleine eilandjes met een heel eigen, onbedorven sfeer. Het leven speelt zich voornamelijk aan de waterkant af. Op het eiland Biak treffen we veel herinneringen aan uit de Tweede Wereldoorlog. De tijd van de landingen van de Amerikaanse troepen onder leiding van generaal Douglas MacArthur. Geleidelijk aan teruggedreven verschansten de Japanners zich in grotten als deze bij het plaatsje Ambroben, om bij nacht verrassingsaanvallen uit te voeren. Pas na een lange strijd met talloze slachtoffers werden de grotten gebombardeerd en viel dit gebied in Amerikaanse handen. Op de stranden van Biak en Jayapura treffen we resten van verroeste tanks en landingsvaartuigen aan, achtergelaten door generaal MacArthur. We vliegen via Jayapura naar de hooglanden van Irian Jaya, naar de Balimvallei, die pas in 1938 door blanken werd ontdekt. Op de dagelijkse markt in Bamena lopen veel leden van de Dani-stam er nog net zo bij als eeuwen geleden. De mannen zijn veelal slechts gekleed in hun koteka, de traditionele peniskoker, en de vrouwen hebben vaak ook niet veel meer om het lijf dan rokjes van vezels. Op deze markt zijn koteka's en stenen bijlen te koop, originele souvenirs. Nergens anders te krijgen. Er worden in de Balimvallei enorme hoeveelheden zoete aardappels verbouwd, dankzij de uiterst vruchtbare bodem en een slim uitgedacht irrigatiesysteem. Verder in de binnenlanden worden wij op een wel heel bijzondere manier bijna angstaanjagend welkom geheten door een groep Dani-krijgers. De krijgers begeleiden ons naar een typische Dani-nederzetting. Dit dorp gaat een feest aanrichten. Het Varkensfestival. Het is een ritueel waarbij vroeger niet alleen varkens, maar in sommige gebieden van Nieuw-Guinea ook mensen werden geofferd. Traditiegetrouw maakt het stamhoofd vuur voor een enorme brandstapel met bamboe en hooi. Precies als in het stenen tijdperk. De enorme brandstapel dient om flinke keien te verhitten, waarmee een stoofschotel zou worden bereid. De vrouwen slepen zoete aardappels aan en roken tijdens het wachten graag een zelfgerold sigaretje. Hierbij is goed te zien dat deze vrouwen nog slachtoffer waren van een oude traditie. Bij een sterfgeval in de familie werd een vingerkootje van een jong meisje afgehakt. Veel van deze vrouwen missen aan één hand soms alle vingers.
Er wordt een kuil gegraven die gevuld wordt met bladeren. Daarin worden in lagen de hete stenen gelegd, zodat een soort oven ontstaat. Op de stenen komt weer een laag bladeren, daarop groenten en zoete aardappelen en daaroverheen weer een laag bloeiende stenen. Ten slotte wordt ook het vlees van het met pijl en boog gedode varken toegevoegd. Na zo'n uur of drie zal het voedsel klaar zijn en kan het feestmaal beginnen voor deze Dani-stam. De Balimvallei. Voor wie op zoek wil naar het primitieve. Een absoluut hoogtepunt van uw verblijf in Indonesië. Irian Jaya. Een eigen, fantastische wereld binnen het oostelijk deel van de Indonesische archipel. Bali. Pulau Dewata. Godeneiland. Bali heeft niet geheel terecht de naam enorm toeristisch te zijn. Natuurlijk, in de omgeving van Kuta, Sanur en Nusa Dua aan de zuidelijke kust van het eiland is alles aanwezig om een luxe vakantie door te brengen. Moderne, 5-sterren hotels met gigantische droomzwembaden. En zelfs de meest gewende watersporter zal moeten toegeven dat hier werkelijk niets onmogelijk is. Vanuit de lucht is goed te zien hoe rustig het feitelijk is op de stranden. Slechts enkele kilometers verder landinwaarts is van alle luxe niets meer te bespeuren en worden we meegesleurd naar het verre verleden als we een bezoek brengen aan de belangrijkste tempel van Hindoe Bali, de Puri Besaki. Het complex bestaat uit zo'n 30 afzonderlijke tempels op 7 terrassen. Bij de Puri Keam, de tempel van het pittoreske stadje Bangli, bevinden we ons te midden van een tempelfeest. Vele tientallen vrouwen brengen offergaven naar het heiligdom op de binnenplaats, waarin tronen staan voor de drie figuren van de Hindoe drie-eenheid: Brahma, Shiva en Vishnu. De Sawa's, de rijstterrassen op Bali, zijn van een adembenemende schoonheid en liggen verspreid over het hele eiland. De bebeks worden ingezet om ongedierte uit het water te halen en de jonge rijstaanplant te behoeden voor ziektes. De vrouwen doen traditioneel ook hier het zware werk op het land, hetgeen wel voor mooie plaatjes zorgt, al zijn er ook kinderen bij betrokken. Als de avond valt, kunnen we genieten van de kecak. De apendans. Het Ramayana-ballet verhaalt het leven van prins Rama, de reïncarnatie van de Hindoe god Vishnu. Hij is voorbestemd om slechterik koning Ravana te doden met behulp van apengod Hanuman en apenkoning Sugriva. De Barong tenslotte, een soort mythologische kruising tussen leeuw en hond, is de ster van de Barongdans en koning van het goede in de eeuwige strijd tussen goed en kwaad. Bali kent vele uitstekend geoutilleerde golfbanen, gelegen op de mooiste plekjes van het eiland. Een heus Eldorado voor gevorderde en professionele spelers. Maar deze beginnende amateur zal hier zijn waterloo zeker vinden. Thank you.
Bali combineert cultuur, religie en een prachtige natuur met alle mogelijke sportieve uitdagingen. U bent er welkom. Lombok, ten oosten van Bali, ligt in het gebied Nusa Tenggara. Op Senggigi Beach komen we echt tot rust onder de stralende zon bij het rustige en luxe zwembad, onder het genot van een exotische cocktail. Ook Lombok kent zijn watertempeltjes zoals deze, Batu Bolong genaamd. Lombok is voor een groot deel afhankelijk van de visserij. En de voor Lombok zo typerende kleine vissersbootjes treffen we dan ook in overvloed aan op de stranden. Er gaat een enorme rust uit van de tafereeltjes die zich voor onze ogen afspelen op dit prachtige eiland, dat overigens een droger klimaat kent dan grote broer Bali. Het plaatsje in Narmada wordt gedomineerd door een door mensenhanden vervaardigd plateau, waarop zich een laat 19e eeuws zomerpaleis bevindt, ontworpen en gebouwd door de koning van Karangasem. Bij het heiligdom op de binnenplaats worden offers gebracht en de goden aanbeden. De belangrijkste etnische groep bewoners van Lombok zijn de Sasaks. Fysiek en cultureel vertonen ze veel overeenkomsten met de Javanezen, de Balinezen en de Sumbawanezen. De Sasaks zijn landbouwkundigen en animisten die hun voorvaderen en geesten vereren, hoewel de meerderheid nu het moslimgeloof aanhangt. De huizen, of liever hutten in dit onbedorven Sasakdorp, zijn vierkant of rechthoekig van vorm, opgetrokken uit een houten raamwerk en besmeurd met kalk en met stro bedekte daken. Het leven in deze dorpen is de afgelopen decennia niet veranderd. Men leeft nog precies als hun voorvaderen honderden jaren geleden. In het plaatsje Ampenan maken we een ritje in de voor Lombok zo typerende paardenkarretjes. En als de avond valt, kunnen we op één van de lokale zeilbootjes genieten van alweer zo'n spectaculaire zonsondergang. Lombok. Rust, natuurschoon en alweer die vriendelijke bevolking. Een bezoek meer dan waard. Een van de grootste, ruigste, maar ook mooiste eilanden van Nusa Tenggara, het eiland Flores, heeft tevens een van de meest interessante culturen, met een sterke stroming van animisme onder het overheersende katholicisme. De toeristenindustrie begint langzaam maar zeker de kop op te steken op Flores, al valt dit eiland absoluut niet te vergelijken met Bali en zelfs niet met Lombok. Het eiland kent een bloeiende ikat-weeftraditie,
met bijna net zoveel verschillende stijlen als er gehuchten zijn waar de ikatweefkunst wordt bedreven. In dit dorpje worden prachtige sarongs en sjaals met de hand gemaakt door vriendelijke en goedlachse vrouwen met meestal natuurlijke kleurstoffen en handgesponnen katoen. Vlakbij Woluwaru ligt dit groepje van 5 traditionele huizen met hun zo karakteristieke daken voor dit deel van de archipel. Langs kleine stroompjes en beken is altijd veel te doen. Spelende kinderen, wassende vrouwen. Moni heeft een leuke markt waar het goed snuffelen is naar verse groenten en fruit. En we kunnen kennis maken met de alweer zo vriendelijke lokale bevolking. De grootste attractie van Flores is Kelimutu, 3 aangrenzende meren die met een zekere regelmaat op mysterieuze wijze van kleur veranderen. Indonesië, archipel zonder weerga. Welkom.